Dit moet voor je een hele bijzondere dag wezen. Wij hebben hier het jubileum 10 jaar op deze prachtig mooie Speedkijk Arena. En helaas de laatste keer joet. Nou, wij mochten 10 jaar lang gebruik maken van deze unieke locatie hier aan Oostersingel. Maar de boer had dus verleden jaar te kennen dat wij dit jaar voor het laatst binnen. Je moet dat naar terrein dan voldaan. De baan moet minimaal 600 meter wezen kennen. Er moet of een hele mooie ronding in zitten, zodat we hier een hierin hebben. Of zat er dit hier is mijn mooie diepe chicane erin. Nou, we hebben Google Earth alleen pensioen en hier en daar ben we wat kampjes lang wel mogelijkheden lezen. Maar je moet de bereidwilligheid van de boer ook mee krijgen. Je hebt hier een prachtige mooie locatie met heel veel uitwijkmogelijkheden. We hebben een hele mooie baandeel lezen kennen. We hebben hier iets prachtigs opgebouwd. Dit is wat oors. Het is heel wat oors, ja, want dan praat ik er niet erin op. De beste stuurlijst in altijd een wal, zeggen ze. En nou ja, ik denk dat dit een beetje een payback actie is natuurlijk, hè? Om dus die beste stuurlui even een keer te pakken. Nou niet erin geleerd laten. Ja, dit is echt geweldig. Krijg een ontmaagding en dan op een baan, jongens. Dit is echt schitterend. Dit is echt kicken. Ik zag je gast. 2 nieuwe volkswijn. Ja, klopt. Ja. En daar zie je maar eens met crossen. Ja, dat klopt. Ja. De Volkswagen Kever. En dat is een speciale keverklasse. Verlaagde kever nemen ze dat. En dat is de onderaan is origineel kever. De draagarmen, de voorraad is origineel, het dak is origineel. Er komt een zelfbouwframe op. En een aparte versnellingsbak, aparte motor. De motor is bij van Honda. En ja, de eerste zelfbouw. Dus ja, daar rijden we mee. Ze glim je heel dat ze komen direct in de wasritten. Ja, nou elke wedstrijd dan maak je we zo'n skin en onderhoud, alles nice en alles nagelopen. Na afloop van de manche zien ze er heel anders uit. Jong geleerd is oud gedaan. En dus is de 9-jarige Joyce Poelstra uit Bolsward van de partij. Gelofte verrijd, jazeker. En voor wie wordt hij? Voor 56 Kevin Londinga. Natuurlijk blijft niet alles heel tijdens zo'n cross. Dus moet er tussen de maatjes ook flink worden geklust. Wat is het probleem? Bakdwasser. Er zit een gat in het bak die wij daar in huis te houden. En dat keert al een meidje? De oren zitten er al achter. We zijn er aan het zoeken. We weten het nog. Kopt het clear voor de volgende manche? Daar gaan we wel vanuit. We proberen het wel. Verrassend dichtbij. RTV